Thomas, in de beker kan alles zeker? Ja, inderdaad. En dat ook op voorhand aangegeven. Maar de opdracht is duidelijk. We moeten daar gewoon gaan winnen. Hoe is het om als keeper die gekte voor je te zien afspelen? Ja, het is een beetje frustrerend, denk ik. Ik denk dat we toch het meeste balbezit hadden. We drukten Oostende ook tegen hun eigen goal. En dan komen we met die rode kaart en dan nog een tweede rode kaart. Dan wordt het een andere match. En dan kantelt het een beetje. Het is ook spijtig dat we twee keer snel een tegengoal krijgen, natuurlijk. Ja, tuurlijk. Ik denk dat een beetje de match verandert, natuurlijk. Ik denk dat we al bij al, we stonden met 9 op veld. Ik denk dat we ze nog tegen hun eigen goal hebben gedrukt ook. Dus misschien moeten we daar dan het positieve uit onthouden. Het was inderdaad een heroïsche prestatie, hè, met 9 binnen een uur lang. De intenties die jullie hadden waren zeer duidelijk. Ja, inderdaad. Ik denk dat we Oostende bij de keel wouden grijpen, heel de match lang. Door omstandigheden is dat niet helemaal gelukt, maar ik denk dat we, ik zeg het nog eens, de opdracht is duidelijk en daar moeten we gewoon gaan winnen.